Gemiddeld 5 miljoen en somtijden meer dan 6 miljoen Nederlanders hebben juster zien hoe Ilse de Lange en Welen het geweldig dienen op het Eurovisie Songfestival. In G-café Mr. Jones in Ljout volg je de gasten het Songfestival op een groot scherm. De spanning is van de gezichten te lezen dat Nederland onbaar is. Vond je de uitvoering? Ja, fantastisch. Ja. Ik had er geen hoge verwachtingen van aan het begin. Maar qua uitvoering, hoe het allemaal is in beeld gebracht, ja, heel mooi. Echt heel gaaf. Ja. Hangt er hier nou ook een gespannen sfeertje? Want volgens mij wel een beetje. Nou, volgens mij was er wel wat spanning hier en daar. Dus, En dat de punten verdeeld worden, komt bij de spanning ook de ontlading. En dan de uitslag. Blij? Heel blij, wat denk je? Tweede. En Oostenrijk is ook wel heel erg gegund natuurlijk. Ja? Hè? Ja, zeker. Nederland wordt tweede. Ik vond het echt fantastisch dat wij een nummer hebben ingestuurd met zo eenvoudig en met 3 akkoorden en zo subtiel gebracht. En dan zo hoog eindigen. Ja, had moeten winnen. Voor het eerst is 1975 zo hoog is gewoon goed, dus we doen leuk mee. Jullie reageren ook enthousiast hier? Ja, wij hopen nog op de eerste plaats, maar ja, vrouw met baat, hè. Daar weer niet van. Conchita Wurst, vrouw met but uit Eerstenrijk, wordt eerste. Een belangrijke overwinning voor homo's en homovriendelijke mensen. Ik denk wel dat zij de homogemeenschap en alles wel een beetje omhoog laten werden. En dat vind ik wel heel belangrijk. Het is de laatste paar jaren wordt het weer een beetje moeilijker. En dan ben geregeld wel wat rare dingen gebeurd. En ik ben blij dat het weer zo omhoog wordt. Dus we moeten echt trots wezen op ons land. Trots wezen op Conchita. Trots wezen op deze kroeg. En trots wezen op mijn klanten en op mijn mensen.